ziens. Tot ziens. U moet wel bedenken dat een behandeling in uw geval nadelige bijwerkingen zou kunnen hebben die niet altijd tegen het resultaat zullen opwegen. Ik wil niet dezelfde hel doormaken als mijn vrouw. Laten we het hier nou maar bij laten, hè? Hoe dan ook. Ik zou graag een gesprek willen hebben met een familielid van u. Nee, ik heb u al gevraagd om het tegen niemand te zeggen. Ik moet nog iemand inlichten die de ontwikkeling van uw ziekte in de gaten zou kunnen houden. Ik weet dat u alleen woont, Nee, dus... nee, alsjeblieft niet, hè. Van kind af aan heb ik het nooit iemand verteld. Als er iets met me mis is. Vaak werkte dat trucje. Dingen gaan beter, hè. Als je er niet steeds aan herinnerd wordt dat er iets met je fout is. Het klinkt u misschien dom in de oren. Maar u bent de eerste aan wie het spelletje dat ik altijd speel. Vertel. U bent uitverkoren. Omdat u mij zo net het slechtste nieuws en het allerlaatste hebt gegeven. Tot dusver ging het alleen om... Ja, dat vind ik tenminste kleine dingen die ik verborgen hield. Zijn. Slechte cijfers op school. Een meisje dat niet mocht. Later fouten in mijn werk en geld dat ik verloren heb met gokken. Godverdomme. Zulke problemen zal ik nooit meer hebben. Ja, u begrijpt dat het voor een dokter ook erg moeilijk is om mensen zoals u goed bij te staan. Nee. Het moet hier ergens liggen, ik zag het vallen. Nee, laat maar, het is maar een domme... Ach, verdorie, ik geloof dat het onder die stoel voor ons geschoven is. Ik geloof het niet, Ligt het nee. niet onder die schoen? Nee, hier ook niet, nee. Nee, echt ook niet. Nou, het is niet zo erg, het is maar een domme... Ik gebruik het alleen om... Ja, het is niet zo belangrijk. Feestje. Oh ja? Mhm. Ik weet zeker dat het voor ons geschoven is. Nee, laat maar, het geeft niet. Het is maar een dom. Het elastiekje, ja. Oh, het elastiekje bedoelt u? Nee, dat is niet zo We erg. kunnen toch aan iemand voor ons vragen? Nee, ik wil dat. voor Nee, ik wil dat alleen maar. Nee.
Ik verveelde me. Ik deed het om de tijd te doden. Ik verveelde me een beetje. Ja? Zijn dat uw cadeautjes? Ja, boeken. Ze vragen elk jaar wat ik wil hebben. En dit jaar zei ik, oké, boeken. Ja, we komen elk jaar bij elkaar, want een van hen heeft een café, het Groene Paard. Kent u dat? Nee. Dat is een hele leuke paard. Een hele leuke bar. Nou ja, hij gaat het verkopen. Het is een hele leuke bar. Het Groene Paard? Ja, je komt tegen Rotterdam, dat kent u toch wel? Ja. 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 We komen elk jaar bij elkaar en dan vragen ze wat ik wil hebben. Dan zeg ik, oké. Ja, vorig jaar bijvoorbeeld, toen moest ik zeggen... Oh nee, toen zijn we niet bij elkaar geweest. Nee, door omstandigheden, hè. Nee, ik bedoel de voorafgaande jaren. Dan moest ik altijd zeggen, Piet, geef me 2 vishaken, Jan een portemonnee. Ja, en dan moet ik zo nadenken, hè, of het niet te duur was of moeilijk te krijgen. Dus dit jaar zei ik gewoon, oké, boeken. Om het even wat voor boeken? Oh, dat maakt niet veel uit, hoor. Ja, ik geef natuurlijk wel een paar titels op, hè. Maar het ging in ieder geval makkelijker dan voorafgaande jaren. Dank u wel, ja. Vorig jaar verloren wij Henk uit ons midden. Ja, gisteren precies een jaar geleden. Ja, het was op de dag van mijn verjaardag. Ja, zo is het leven, hè. Wat vroeg ik hem ook alweer? Oh ja, boeken, ja. Ik vroeg hem een boek. En hij ging dood. Houdt het feestje altijd zo vroeg op? Ja, komt, zij zijn nog steeds getrouwd, hè. Zij hebben nog steeds een vrouw in leven. Dus houden we er altijd vroeg maar op. Trouwens, ik zie ze vaak genoeg, hoor. Sommigen, niet allemaal, hè. Fijn om vrienden te hebben. Heeft u ze? Vrienden? Mijn zus. Nou ja, de vrienden van mijn man waren mijn vrienden. Maar sinds zijn dood... Nee, ik geloof niet dat ik veel vrienden heb. Ik heb geen vrienden, nee. My man don't love me, treats me Maar het is nu allemaal opgebroken. Dus heeft ze verleden week 2 keer een taxi moeten nemen. Ja, deze stad is een grote puinhoop. Ja, maar het kan ze in het ziekenhuis niks schelen dat ze haar geld aan een taxi moet uitgeven. En vanaf mijn huis is het wel 18 gulden. Ja, taxiwezen is ook een grote maffia. Trouwens, ze zal het pas echt moeilijk krijgen als ze volgend jaar met pensioen gaat. Dan is ze in 1 klap een heleboel geld kwijt. Alsof ze elke dag met taxi gaat. Zeker weten. Nee, die gozer komt hier altijd. Volgens mij is hij verliefd op die vrouw. Kom jij hier vaak? Hij is er altijd, als ik kom bedoel ik. Dat kan hij toch ook zeggen over jou? Die vrouw die ken ik niet. Nee, hij kan toch ook zeggen dat jij hier altijd bent? Nee, maar hij komt hier vast vaker dan ik. Zie je zo, daarom kent hij er ook. Wat heeft dat er nou mee te maken? Misschien hebben ze elkaar wel gisteren pas ontmoet. Misschien vindt zij me leuk. Denk je? Waarom niet? Met zulk haar. Ah, hij is nog jong. Jong, zo jong is hij ook niet. Ja, hij is jong. Die vrouw mag er best wezen. Met zulke oorbellen. Ja, nee, die zijn niet zo mooi. Inderdaad, een beetje ordinair. Het lijkt me leuk om in zo'n bar te werken. Hè? Ja, Gezellig met mensen kletsen. ja. Dit is een leuke bar. Ja, dit is een leuke bar. Niet zo'n typisch gezapig bruin café, hè. En ook weer niet te modern. Ja, leuk. Beetje artistiek wel. Wat zeg je? Het heeft een gezellige sfeer. Soms weet ik niet waar ik over moet praten. Het overkomt mij ook wel eens. Ik denk dat het heel gewoon is. Vroeger praat ik veel meer. Misschien hebben wij alles al gezegd wat we te vertellen hebben. Misschien. Zij niet? Nee, Misschien hebben we wel spijt dat we zoveel gezegd hebben. spijt. Ja, nou laat maar. Je zegt zomaar wat te zeggen. Nee, zei iets over spijt. Laat maar. Ja, iedereen heeft dingen die hij graag zou willen zeggen, maar waartoe hij het lef niet heeft. Zo is het toch? Denk je niet? En voor een vrouw is het nog veel moeilijker. Oh, Nou, als je op straat aangesproken wordt. Of als je baas tegen je schreeuwt van dronken. ik geloof niet dat wij het over hetzelfde hebben. Oh nee, Ik geloof het niet, nee. wat bedoel je dan? Ik
ben ook zo dom, sorry. Ik denk dat ik je verkeerd begrepen heb. Nee, dom, dat mag je niet zeggen. Hè? Wil jij nog iets drinken? Dingen die ik nooit zeg. Ja, natuurlijk. Wat bijvoorbeeld? Ik moet iets bedenken. Eens even denken, gisteren. Wat heb ik gisteren gedaan? Welke dag hebben we? Dingen die ik nooit zeg. Wat een lieve lach. Aan wat je doet die me nou toch denken. Oh, wat ik zeggen wilde. Oh, proost. Proost. Ik bedoel de lelijke dingen, hè? Lelijke dingen over onszelf hebben we ons vaak, of liever gezegd, altijd verschamen om tegen anderen te vertellen. Ik ga niks vertellen. Nee? Jij? Nou. Ik was geen maagd meer toen ik trouwde. Ik had een relatie voor mijn trouw. Begreep zo niet. Waarom niet? Je bent de eerste die het weet. De tweede. De eerste. De tweede. Ja. Ik heb het nooit aan iemand durven vertellen. En ze hebben het ook nooit vermoed. Ik geloof je wel. Nou, beter van wel. Waarom niet? Mijn man was een groot mens. Ik heb hem toch gefopt. Sterke persoonlijkheid. Ja, een sterke persoonlijkheid. Oh, sorry. Sorry. Je bent mijn vrouw niet. Hoe was je vrouw? Ze heeft het me verteld. Wat heb je toen gedaan? Ik luisterde. En? Ik dacht na. En? Weet het niet. Was je kwaad? Weet je. Drink niet zo snel. Wie jij er nog eentje? Ik ben nog niet eens begonnen. Ze was een lieve vrouw. Hij was een groot mens. Ja, ja. Was ik knap. Oh, dat was best wel mooi. En? Ja? Nou, ik heb een bekentenis gedaan. Nou is jouw beurt. Ik zat er net over te denken. Kom op. Ja. Jouw beurt. Ik wacht. Ik wilde astronaut worden. Wat? Was je nou niet om lachen maken? Het is weer moeilijk genoeg om te vertellen. Maak er nog geen grapje van. Nee, dat doe ik niet, maar dat is geen echte bekentenis. Oh, nee? Nee. Het was in 59 of 60, de tijd van de Russen, de Sputnik. Nou, jij herinnert je dat nog wel, hè? Toen was er bij ons een academie voor astronautiek. Een hoop mensen trapten erin. Het was in 59, ja, 59. Hoe oud was je toen? 38, 39. En je wilde astronaut worden? Per post. Per post? Ja. Nou, ik werkte toen in Eindhoven. En dan moest ik met de trein heen en weer. En dat was in die tijd zo'n 1,5 uur, hè. En om de tijd te doden kocht ik dan met mijn slaperige kop op dat perron zo'n stripblaadje. Fijn, je kent dat wel, hè. Nou ja, dat kocht ik dan, maar dat wordt nou niet meer uitgegeven. En er stond elke week een advertentie in, hè. Astronautiek. School voor astronautiek. Het vak van de toekomst. Astronautiek, hè. Ja, wees een pionier. Ga naar de maan voor de Russen het doen. Ja, ja. Ja, het was een schriftelijke cursus. Die kostte toen nog 20 gulden per stuk. 20 gulden? Fortuin. En Nou, ik heb er 50 betaald. heb je je diploma gehaald? Ja, dat heb ik gehaald. Dus je bent... Gediplomeerd astronaut. Commandant Karel Cornelis van der Post. Post. Van de post. Kom nou, ik heb om jouw bekentenis ook niet gelachen, hè? Ja, maar deze is veel grappiger. Oh, vind je dat, wit bruidje? Oh. Ja. En wat vond je vrouw ervan? Van jouw aandeel aan de Koude Oorlog? Mijn vrouw ervan vond. Ja, van je diplomaatje. Ik heb het haar nooit verteld. Dus ze heeft nooit geweten dat ze met een astronaut getrouwd Nee, was? ik wou haar er op een dag mee verrassen. En? Ik heb het niet gedaan. Oh, waarom niet? Ik had er geen tijd meer voor.
Ja, ik weet niet. Iets dat mij kan overkomen. Iets dat ons allemaal kan overkomen. Een beetje romantisch. Ja, ik hou ook van biografieën. Waar gaat Lentestromen over? Ja, ik zag het in de bar, het papier lag open. Het is een Russische schrijver, hè? Turgenev. Weet je het zeker? Ja, neem hem nou maar. Ik heb een verkeerde zet gedaan, ik weet het zeker. Hier, pak hem nou maar. Waarom deed je hem dan? Pak hem nou. Je mag hem nog terugzetten, hoor. Je lijkt zo afwezig vanavond. Neem hem nou maar. Ik weet dat je graag aanvallend speelt, dus sla hem maar. Kom nou, zeg, wat is er? Nou, ik deed een foute zet hier, zo maar met toren. En dan kan je zo pakken met je paard. Hier. Want je bent wel een makkie vandaag. Niet op je gemak, maar wel een makkie. Je maakt me nerveus, je bent er maar voor eentje. Maakt me nerveus. Weet je het zeker? Schakmat. Te laat. Maakt niet allemaal vandaag, hè? Opkomt. Ja. Lang is nou geleden dat je van me gewonnen hebt. Nog een partijtje. Nou, je hebt geluk gehad, hè? Revanche. Wat zijn we veranderd? Ja, wat zeg je? Wat zijn we? Veranderd. Ja, Bedoel je wat ik denk? je weet best wat ik bedoel. We worden gewoon een dagje ouder, dat bedoel je toch? Je weet best wat ik bedoel, hè? Het is niet alleen dat. Ja, wat dan? Wat is er toch met je aan de hand, man? Godverdomme, probeer soms lollig te wezen of zo. Je hebt toch geen antwoord gegeven op mijn vraag, hè? Wil je me soms zenuwachtig maken? Jij houdt niet van praten, hè? Ik kom hier niet om te ouwe hoeren en ik win van je omdat ik beter ben en niet omdat je vandaag zo raar doet. Rustig, maar ik zat vandaag alleen te denken. Misschien hebben wij de hoop wel opgegeven. Jongen. De fantasie. Kan je niet eens een keer over wat leukers hebben? Wil je lachen? Ja, kom op. Oké. Ik zal je laten lachen. Ik ben een beetje... Ja. Een beetje... Ja, nou. Ik ben een beetje... Ik heb gisteren een vrouw ontmoet. Goh, Wat denk je daarvan? wat moet ik nou denken? Goh. Ja, vind je het stom? Nee, vertel op. Ik kwam dat tegen in de tram. Romantisch. Waarom niet? Ja, ga door. Is ze jong? Nee, Oud? net als ik. Oud dus. Nee, iets jonger. Leuk, we hebben heel gezellig zitten praten in een café. Wat ga je nu doen? Hij zegt, kom, ik heb alleen gezegd dat ik een vrouw ontmoet heb, meer niet. Kom op, nog een partijtje. Nee. Wacht nou eens even. Jij zei oud, hè? Vind je me erg oud? Nee, hoezo? Min of meer. Als je mij nou met hen vergelijkt. Is die dik? Ja, maar je hebt als naar nog. Dat is niet genoeg voor een vrouw. Nee, en die daar. Nee, die is veel te oud. Ja, maar hij is wel grappig, hè? Vrouwen houden van grappige mannen. Maar hij is 90, hij zou mijn vader kunnen wezen. Je jongste broer bedoel je? Kom nou. Nee, je hebt gelijk, hè. Hij kan niet jouw broer zijn. Hij heeft zijn haar nog. Hoor wie het zegt. Op je hoofd kan je wel een eitje pakken. En die daar. Dat is een hele treurige man. Maar dat heeft ook zijn charme. Aha, hij lijkt te serieus. Nee, hij heeft een mooie stem. Om daar droevige dingen mee te vertellen. Ik denk dat hij te veel leest. Hij speelt te intellectueel. Hé, kijk daar, de admiraal. Kom nou, hij is nog goed in vorm, hè? Komt omdat ze nooit werken. Hij zou haar een paar van zijn zogenaamde oorlogsverhalen op kunnen dissen. Nou, je kop, man. Zie je wel? Spelen we er nog of niet? Zie je dat je wel weet of een vent aantrekkelijk is? Misschien. Nee. Wat vind je van mij? Echt waar, ik weet het niet. Komt doe er niet zo moeilijk. Je tanden. Wat? Je tanden. Wat is er met mijn tanden? Doe je mond eens open. Hè? Je ene oog is kleiner dan een ander. Godverdomme, ik vraag je de details. In Jezus' naam zeg me dan gewoon wat er esthetisch gezien wat jij van me vindt. Oké, je hebt gelijk. Je ziet er minder goed uit dan de admiraal.
weet niet of ik jou wel vertrouwen kan, hè. Kom nou, zeg. Godverdomme, je probeert me voor schut te zetten. Ben jij nou mijn vriend, dan kan je geen moer schelen. Ik probeer... Hoe heet ze? Therese. Nou, zou ik heel snel eens wat van tijd doen. Nou, het is al bijna 1 uur. Dit moet morgen klaar zijn. Vind je het mooi? Het is precies dezelfde. Mooi, hè? 24 euro. Het is precies dezelfde. Al de 3e keer dat jij precies dezelfde ketel koopt. Ik had geluk. Ik dacht eventjes dat ze helemaal niet meer gemaakt zouden worden. Nou, dat noem je geluk. Vind jij dat nou niet saai om elke dag opnieuw tegen datzelfde domme keteltje aan te kijken? Al 10 Ik jaar heb lang? nog maar 2 keer deze gekocht. Hij kocht hem voor de eerste Ah, keer. maakt het nou uit wie me het eerst kocht? Ik vind dat jij maar gauw oud wordt sinds zijn dood. Sst. Hij is een groot mens. Wil je thee? Nee, bedankt. Dan kom me maar liever helpen als we de hele tijd af willen krijgen. Ik heb nog zitten denken aan het tweezitsbankje dat we Je laatst dochter gezien heeft hebben. gebeld. Ze heeft het nou met een tweezitsbankje te Ze maken. heeft geld nodig, dus vergeet het bankje maar. Zei ze hoeveel ze wilde? Ze klonk nogal depressief, ons engeltje. Ze hebben haar uitkering stopgezet. Ja, tragisch, hè? Hoeveel heeft ze nodig? Parijs is duur. Zou ze terugbellen? Ze vroeg of jij haar wilde bellen. Dus ze heeft het echt nodig. Ik zei haar nog dat ze hier moest komen. Zolang ze laat blijft wonen, krijgt ze geen uitkering. Nou, ze zou voor de verandering ook eens kunnen gaan werken, of niet soms. De schilderes. Wat voor werk dan? Dat weet ik veel. Nou, God weet krijgt ze in een fabriek of een ziekenhuis.
wel fantastische ideeën en thema's voor haar werk. Want zolang ze nu al aan haar carrière bezig is, heeft mevrouw Rembrandt nog helemaal niks laten zien aan de hand waarvan we haar talent kunnen beoordelen. Daar is er veel te verlegen voor. Godverdomme zeg. Nou, ze kan jou misschien voor de gek houden, hè, maar mij niet hoor. Wat wil je dan? We hebben deze maand weer een telefoonrekening van 350 gulden. Ik zeg er niks van, want we hebben nou helemaal afgesproken alles samen te delen. En ze is mijn nichtje. Maar zolang zij daar in Parijs rondlummelt en de onbegrepen artiest uithangt, hè? Weet jij wel hoe duur een kopje koffie is in Parijs? 5 gulden! Dat wil 2 je keer zoveel als hier. dat zij doet dat ze geen koffie drinkt? Oh ja, god. Hopeloos. Ik ga vanavond uit. Nou, dat was ik ook van plan. We kunnen samen naar de film gaan. Nee, ik heb een afspraakje. Afspraakje? Een kennis heeft me gevraagd voor een etentje. Ken ik hem? Nee. Je kent hem niet. Etentje. En het kan wel laat worden, dus je hoeft niet op te blijven voor me, hoor. Ga maar naar de film. In Calypso draait die film met Robert De Niro. Die waarin ze denken dat hij communist is. Vind je vast goed. Als ze me binnenkort geen schilderij laten zien, dan rammel je zo in elkaar. Ik zat te denken, Deppel. In de capsule, hè. Onze planeet is maar zo klein, hè. Ik zal je een rijmpje verklappen. Nederland is van bovenaf zo klein dat je het niet eens kan onderscheiden. Nee. Nee. Wat zou jij doen als je wist dat je nog maar kort te leven had? Leuke dingen bedenk je daar in de ruimte. Hè? Wat zou jij doen? Jij? Ik weet het niet, daarom vragen aan jou. Ik denk dat ik zo verstijf van angst zou zijn dat ik niet zou weten wat te doen. Maar daarna? Daarna? Als je geen angst meer had, wat zou je dan doen? Reizen. Als je nog geen tijd meer had om te reizen. Oh. Ja, ik begrijp het. Er is niet veel wat je kan doen. Als je weet dat je gaat sterven, is er niet veel wat je kan doen. Niet hier tenminste. Ik zie wat je bedoelt. Jij ziet helemaal niet wat ik bedoel. Je zei net zelf, dat is hier zo klein dat je niks kan onderscheiden. Jij denkt dat er niks meer te doen valt. Ja. Ik wil niet negatief klinken. Maar er valt niks te doen. En als ik echt iets zou willen, dan zou ik het ook doen zonder dat ik wist dat ik ging sterven. Ik snap het. Dus? Dus wat? Nou, waarom vraag je het net? Weet ik, misschien had jij een idee. Ik een idee. Maar waarom niet? Je kent me niet. Zo. Ik ben nogal erg slecht in goede ideeën, volgens mijn zus tenminste. Stel nou dat er een man was die de mensen veel kwaad wilde. Een moordenaar? Nee, ik bedoel iemand als Saddam Hussein of... Bush? Ja, het was wat met hem op kunnen schieten. En ik kon best vrienden gebruiken. Hij was niet zo schrander, maar hij dacht veel over de dingen na. Hij kon zich moeilijk uiten. Hij was eenzaam. Vroeger verweet ik hem dat. Maar nu begrijp ik het wel. Hij kon soms plotseling zo ontzettend kwaad worden. Zo van de ene op de andere minuut. Hij had problemen. Veel mensen zoals hij hebben problemen.
Hij was een groot mens. Vast wel, ja, vast wel. Zal ik je zijn foto laten zien? Heb je die bij je dan? Wil je die echt zien? Ja, natuurlijk. Je maakt me nieuwsgierig. Knap, hè? Hij was een zwaargewicht. Ja, Leuk. Interessant. dit is een vrij recente foto. Hij was toen nog niet meer zo in topvorm. Nee? Hij was vast niet beroemd. Ik heb daar nooit van hem gehoord. Kun jij je mond houden? Met me meedenken? Ik denk. Het is een raar gevoel. Ja, dat begrijp ik. Jij hebt makkelijk praten. Maar dat zal wel. Vind je het erg? Maar dan denk je dat het zo erg is. Ik vind het helemaal niet erg. Jij vindt het erg. Jij vindt het niet erg. Misschien was het een goede man. Misschien maakte hij haar wel gelukkig. Misschien was het een goede echtgenoot en bokser. Bedankt. Dan voel ik me een stuk beter. Kom op, je moet positief denken. Daar wordt veel te veel over gehouden. Maar soms zijn het hele aardige mensen. Trouwens, je ziet tegenwoordig wel vaker vrouwen met donkere mannen. Zwarte bedoel je? Ja, dat ook. Het blijft een raar gevoel. Ben je soms jaloers? Jaloers? Hoezo? Daar heb ik toch geen reden voor? Nee. Zijn beste mensen, er wordt er een hoop onzin over verteld. Precies. Ze zeggen vaak van die stomme dingen over ze. Ja, laatst vertelde me nog een verhaal over een zwarte vent, ook zo groot. En die was met een heel mooi meisje. En je zag die twee zitten en zij met die heldere blauwe ogen. En je zag meteen dat ze smoor verliefd op die man was. Hè? En ze keek vol aanbidding naar ze. En dan denk je, ja, het moet kunnen. Hè? Het moet kunnen, maar je moet aan de andere kant hebben ook het gevoel dat je eraan moet wennen. Het zijn per slotverrekening zijn het dus andere mensen. En toch kunnen die mensen elkaar op een of andere manier vinden. Maar het blijft, ergens blijft het vreemd. Je moet eraan wennen. En toch denk je, er moet een soort samenleving plaatsvinden tussen volkeren. En dan zie je dat soms... Dat is ook een eigen pis. Goedemorgen. Wat doe jij hier? Dat moet je mij niet vragen. We hebben gisteravond te veel gedronken. Ik voel me beroerd. Ik wist niet dat je ging verhuizen. Nee, dat ga ik ook niet. Ga alleen de boel een beetje opschilderen. Ik kan je niet helpen, hoor. Ik ben ziek. Romantisch avondje gehad? Ik zei je nog dat ik geen boter meer wilde eten. Dat zou jij ook eens moeten doen. Eet het dan niet? Wat is het probleem? Ik heb voor mezelf gekocht. Ik heb je gevraagd om het alsjeblieft niet meer te kopen, anders eet ik het toch het weet je best. Je bent niet te dik. Ik ben wel te dik. Nou, oké, goed dan. Maar niemand ziet het. Dat hoop je maar, oude fiets. Nou, rustig aan, hè. Je kan beter ophouden met drinken als je wilt afvallen. Kiss me, baby, kiss me and then do it, baby. Nou, ga je dan nog vertellen of hoe zit dat, hè? Ga je nog langer op mij afreageren? Hij heeft een hekel aan en ik weet wel waarom. Nou, waarom dan? Ik wil er niet meer aan denken. Het geeft me zo'n rot gevoel. Heeft hij iets bij je geprobeerd? Nou, hij heeft dus niks bij je geprobeerd. We hebben de hele avond wild gedanst. Hij heeft me dronken gevoerd, een drugs gegeven. En daarna heeft hij me tegen de muur gedrukt met zijn lijf. En gezegd, hey baby, voel je dat stuk hout in mijn broek? Grapje zeker. Jammer genoeg wel, ja. Oh, vergeet me Je hoeft niet zo ordinair te doen. Dus hier, zet je ook.
Ik mag er wel een grapje maken. Je ziet toch hoe rot ik me voel. Maar je vindt hem dus echt aardig. Goh, dat ben je heel opmerkzaam. En doe dan niet zo cynisch, mens. Je bent gewoon een stomme trut die me niks vertelt. Je hoeft ook niet zo ordinair te doen. Nou, ik maak me zorgen over je. Je doet net alsof ik elke avond met Maar een daar man... heb ik helemaal niks van gezegd. Het is de eerste man sinds hem met wie ik wat drink. Het is de eerste man die tegen me praat de laatste tijd. Niemand praat meer tegen me. Iedereen zit een mummie. Een mummie in de tram, een mummie in de supermarkt, een mummie in de bioscoop. Praat er ooit wel eens iemand tegen jou? Ja, niet op je werk, niet van doei een dag, op de glazen Er wassen. praten zat mensen tegen me. Maar daarom ga ik toch niet mee met de eerste, de beste die wat tegen me zegt. Jezus Christus, nog aan toe. Wie denk je eigenlijk wel dat je bent? Ja, wat is er? Wat sinaasappel. Sap. Ah, dan moet je in de keuken zijn. Ik ga wel even kijken. Oké. Waarin jij altijd maar vraagt van, wie is dit? Hoe heet ze? Ik. Hè, wie heeft het gedaan? Ik nou zeg, jij stelt altijd de vraag hoor. Weet je nog, laatst dat stel in de bioscoop achter ons. Die vroeg of jij nou eindelijk je mond eens kon houden. Ja, omdat ik antwoord gaf op jouw vraag. Of die man, waarvan zijn been was afgezet. Ja. Dezelfde was die trouwde met de danseres die uit Rusland gevlucht was. Nou, maar je begreep er zelf ook geen zak van, geef me toe. Brandende vlag, dat was toevallig een hele gecompliceerde film. Alle eer aan de man die zijn moed toonde. Ik bedoel zijn medemenselijkheid met het Nederlandse volk en de koningin. Karel van der Post is vandaag van ons heen gegaan. Alle kinderen van Nederland komen naar zijn begrafenis om voor hem te zingen. De vlag hangt halfstok. En minister Lubbers, die er vermoeider uitziet dan ooit, heeft uit respect voor zijn waardige stadgenoot zijn baard geschoren. Alles liep perfect. Het leek een aardige vent. Wat doet hij? Ik weet het niet. Hij was een astronoom. Of zoiets, in ieder geval iets wetenschappelijks. Wauw. Sorry, ga door. We hebben de hele avond leuk zitten praten. We voelden elkaar goed aan. Tot ik over man begon. En hopla, toen keek hij op zijn horloge. Ja, misschien verveelde hij zich. Hij was boos, ik zag het. Hij probeerde het wel te verbergen, maar ik zag het gewoon. Ik liet de foto's zien en werd lijkbleek. Maar je moet toch ook iets tactvoller zijn? Hoe bedoel je? Je kunt je toch wel voorstellen dat zoiets schokkend kan zijn? Ja, wij zijn eraan gewend geraakt, maar voor iemand... Hoe oud is die? 63. Nou, zie je nou, dan is het logisch. Wil jij de discussie weer aangaan van 30 jaar geleden? En wat bedoel je met wijs en drag Ja, God, je weet heel goed wat ik bedoel. Ja, zoiets kan heel schokkend zijn als je er niet aan gewend bent. Ja, ik krijg altijd precies hetzelfde als ik over mijn politieke ideeën Je begin. kan van idee veranderen, maar je kan Maar niet van kleur. Ja, dat heb ik ook al 1000 keer gehoord. Dat is een fraaie zin, maar een goedkope theorie. Joop, wat heb je nou met die sinaasappelen gedaan? Ik voel me zo kloot. Ja, nou, ik voel me prima. Mannen die niet tegen drank kunnen, die moeten niet drinken. Ja, het is niet te drank. Ik had 10 minuten gezet die pilsjes op en ik voelde me prima. Maar toen had ik een dorst hier en toen voelde ik mijn hond behoorlijk plotseling. Je moet daar niks eten. Nee, eten daar is verschrikkelijk. Heb je misschien niet voor mij? Misschien helpt het wel. Nou, welke wil je het liefst? Ja, dat weet ik niet, dat weet jij. Neem deze maar. Oké. Nou, weet je maar zeker dat het goed is? Nee, Waarvoor is het dan? ik moet er elke ochtend eentje nemen. Het heeft toch geen bijverschijnselen? Nee, dat zit wel goed hier zo. Zeker weten. Even kijken. Ik denk dat ik het maar ga vergeten. Hier staat dat je met zoiets geen alcohol mag gebruiken. Ja, hoorde je wat ik zei? Wat zeg je dan? Ik denk dat ik haar maar ga vergeten. Denk je dat je nou voor of daarna mag drinken? Ik denk dat die troep beter uit kan spugen. Nee, joh, dat is niks bijzonders. Ze zeggen wel vitamines. Dit zijn geen vitamines, Karel. Nee, wat wil je dan? Je mag op rug, maar mag je niet overgeven. Nou, spuug het dan uit. Nee, niet hier. Oké, ik wacht maar 5 minuten dat ik iets raars voel. Ja, want ik wil niet moeten geven. Nou, ja. Weet je zeker dat je dat wilt vergeten? Dat adviseer je me. Ja, aan de ene kant zou dat wel jammer zijn. Nou, dat is zo. Maar je kan altijd nog even wachten. Jawel, ik wacht nog 5 minuten tot er iets raars gebeurt. Nee, ik bedoel het serieus. Zeg, ik geloof dat jij nog steeds dronken bent. Denk je dat er iets seksueels in de relatie met deze dame medespeelt? Wat?
Je vroeg me al mijn mening, dus ik moet alle feiten analyseren. Oh ja, ze mag er wel best wezen. Aha! Ja. Hé, waar ben je naartoe? Eerst wil je plezier hebben, daarna vraag je je af of je haar wel wilt vergeten. Ik geloof dat jij me beter kan gaan kotsen. Ik kan er gaan douchen. Nee, maar laat geen haren liggen. Dat gaat toch gewoon op, man. You mean to say you want to get out of your cartoon contract? Yeah, that's right. Well, if that's the way you feel about it, it's all right with me. You sure you know what you're doing? Yes. Well, if you say so, I'll tear up your contract, if that's what you want. Yes. Well, if that's the way you feel about it, it's all right with Het was me. een mooi gesprek vannacht. Zijn woorden lagen in mijn armen. Okay, Porky. Het, Don't de forget me klank when bleef you're a liggen op star. zijn huid en het begrijpen. As an extra long cord to make steps short work. Get a handful of power. Get a dirt devil, a handheld vacuum that picks up. I'm the one who's supposed to be nervous, not you. Met Karel van der Post. Ik had zo'n mooi gesprek vannacht. Zijn woorden lagen in mijn arm. De klap bleef liggen op mijn huid. De klank bleef liggen op mijn huid. En het begrijpen was zo zacht dat al die zware last... dat al die zwarte last van binnen opeens hele ijle blijheid was. Mijn antwoord zag ik in zijn lach. Wat zeg je? Een glimlach, geen geluid, een glimlach die zijn gezicht verlichtte. Toen ging hij al die woorden uit. Volgens mij wilden ze een gedicht voorlezen. Ja? Nou, dan doe je me maar wat. Ik ben zo stom en jij zo gemeen. Je weet best hoezo. Gisteren vertelde je me allemaal van die mooie dingen. Dat je iets wilde doen voor de mensheid en voor de mensen, enzovoort, enzovoort. Totdat je de foto van mijn overleden man zag. Toen werd je pissig. Ik heb je toch niet gevraagd om die foto te laten zien? Wel waar. En ik was zo stom om te laten zien. Ik verpest ook altijd alles. Ja, wat klinkt je verkouden? Ja, ik lig in bed. Lekker. Lekker wat? Lekker warm. Ik film. Hey, zal ik je komen opzoeken? Nee, zeg. Mijn zus kan elk moment komen. Oh, je kwaaie zus. Nee, hou je mond. Kunnen we niks afspreken? Waar ga je s'avonds schaken? Nee, dat is geen plaats voor vrouwen. Daar kunnen we niet afspreken.
verschrikkelijk vanavond, hè? Dus ik schaak slecht vanavond. Je staat verloren. Je bent gewoon te goed. We moeten misschien iets anders gaan doen. Laten we eens naar een bokswedstrijd gaan. Therese. Wie is die man? Ik geloof dat ik hem ergens van ken. Ah, dat weet ik niet, hoor. Dat is de admiraal, Therese. Dat is toch jammer. Heeft hij je koningin geslagen? Van wie heb jij schaken geleerd? Van mijn man. Ben je getrouwd, Therese? Was het een schaker? Godverdomme, zo kan ik me niet concentreren. Waar zal ik iets te drinken halen? Ja, graag, Therese. Wat ben je aan het doen, idioot? Ik? Ja, wiens kant zijn nou eigenlijk? Wat wil je dan? Dat ik mijn mond hou? Ik probeer gewoon gezellig te zijn. Als jij niet ophoudt met die praatjes, die stomme vragen, dan sla ik gewoon waar zit bij, sla ik je op je bek. Oké. Ik zeg helemaal niks meer. Jij bent geschift. Dat weet je best. Je probeert me gewoon voor schut te zetten. Ik heb iets beloofd. Wat? Hoe staat het daarmee? Over ons plannetje, weet je wel? Of we het over hadden om... Wie is aan zet? Nou, ik heb nog niks gedaan. Proost. Proost. Ja, je hebt me lelijk te pakken. Dat is een hele goede schaker. Therese is de beste van het café. Maar de admiraal haat hem omdat hij altijd van hem verliest. Ga je vanavond nog met de admiraal schaken? Nee, is geen partij voor me. Maar Karel schaakt op een heel ander niveau. Poh. Nee, Therese, zullen wij na afloop van het schaken niet wat gaan drinken? Oh ja, dat is leuk. Het is toch vrijdagavond? Ja, dan kunnen we met z'n vieren gaan, gezellig. Vieren? Nee, met die vent niet. Nee, gewoon wij. Kijk, het is een mooie avond en als je zus mee zou willen, we zijn met 2 mannen en 1 vrouw. Dat zou natuurlijk... Mijn zus? Ja. Je hebt een zus. Oh, je hebt een zus. Ja, dat weet je best. Dat heb ik hem al lang verteld toen. Ik denk dat ze lang is gaan slapen. Nee. Ja, jawel. Die moet altijd vroeg op. Ze is, Nou ja, ik kan even proberen te bellen. Ja. Schaak. Je bent ook zo goed, hè? Het is een aardige man, heel sympathiek. Nee. Nee en nog eens nee. Een half uur geleden zei dat je kwam. En nu zitten we voor op te wachten. Het is hier vlakbij. Kom iets drinken. Als je het niet leuk vindt, ga je weer naar huis. Ik ben weer thuis. Waarom zou ik nou weggaan om weer naar huis te gaan? Doe dan niet zo ongezellig. Hou maar op, je kan me toch niet overhalen. De ongezellige socialisten. Trouwens, het is vast jouw type niet. Hij is nog wel rijk. Ja, en daarom drinken jullie zeker iets in die armoedige kroeg. Ik smeek het je. Ik kan ze niet teleurstellen. Je hebt het beloofd. Hoe laat is het nu? Ik weet niet eens hoe laat het is. Nog geen 11 uur. Oké, ik ga even om iets te drinken, maar als ik het niet leuk vind, ga ik meteen weer naar huis. Je bent een schat. Holle, hè? Morgen ga ik met je naar de film en ik zal beloven niets te vragen. Moet ik me nog omkleden? Kom zoals je bent. Dag! Ze komt eraan. Een vriend belde. Ze was helemaal de tijd vergeten. Ze hoeft zich niet te haasten, hoor. Dat zit wel goed. Het is maar een paar stappen. Je hoeft niet te rennen. Ik vraag me af of dat nog wel kan. Kan wat drinken, kan? ja. Of we nog iets drinken voordat ze komt. En nee, laten we even wachten. Laten we even wachten en tussen nog iets drinken. Ik vind jou leuk. Wat vind je dan leuk? Jou? Ik vind jou ook aardig. We zijn goede vrienden geworden, hè? Voel je iets? Iets. Ik ook. We zijn gek. Kijk hem nou eens uitsloven. Ja, die 2 die houden het lang vol, hè? Misschien kan hij nog wat van jou leren. Van mij. Doe niet zo onnozel. We kennen elkaar nauwelijks en jij begint er dingetjes te zeggen. Ja, zij zijn nog jong, hè? Ze kunnen nog wachten. Doordat ze net zo oud zijn als wij. Denk je dat, denk je echt dat het te laat is om nog zulke dingetjes te zeggen? Ik weet het niet. Maar nu je toch begonnen bent, moet je het ook maar afmaken. Godverdomme nog aan toe. De mensen achter de bar die worden met de dag steeds stommer. Dat zegt mijn zus nou ook altijd. Die zegt dat mensen tegenwoordig niet meer hun vak naar behoren uitoefenen... omdat ze veel te makkelijk uitkering krijgen. Precies. Ja, zo erg is het nog ook weer niet. Jawel, zeker weten.
Je vergeet dat mijn moeder toen ze 50 jaar was. Dat is van 30 jaar geleden dat ze dus moest vechten tegen de eigenaars van de HEMA... om te bewerkstelligen dat ze 5 minuten per dag zou mogen zitten. Toen ze daar werkte, bedoelde ik. 5 minuten per dag zitten op een 10-urige werkdag. Ja, maar dat is nou toch niet meer zo? Dit is een ander uiterste. Als je ze over 2 jaar om een pilsje vraagt, dan zeiken ze gewoon je glas vol. Ja, lach maar. Neem me maar eens een keer serieus. In plaats van deze te lachen. Godverdomme nou. Rustig nou. Nee, ik heb gelijk. Je moet even zitten te lachen. Daar is mijn zus. Man en Frans. Goedenavond. Dag. Hallo, Karel van der Post. Ga zitten. We gingen net iets bestellen. Wil je ook wat? Glas rode wijn. Glas rode wijn, ik haal het wel even. Ik haal het even. Hier. Zo. Hij is Karel. Ja, ja. Hoe was het vandaag in het ziekenhuis? Goed, prima. Werk je daar veel? Nee, maar 3 keer per week en dan werk ik 6 uur. 18 uur? 6 uur. 18 uur per week. 18 uur. Dat is niet zoveel, 18 uur. 6 uur per dag. Ja. Zullen we iets drinken? Hij bestelt net wat. Net een wijntje. Oh ja, sorry. Oh ja. Je dochter heeft nog gebeld. Ze komt terug. Wanneer? Vanmiddag. Nee, wanneer komt ze terug? Morgenavond. Ja, ze zegt dat ze de werk niet begrijpen daar. En ze mist het vaderland. Daar hebben we het later nog wel over, alsjeblieft. De kunstenares. Ben je met de fiets? En dan kan ze natuurlijk weer nergens slapen. Moet ze weer bij ons logeren, maar je weet hoe ik daarover denk, hè? Mijn dochter. Ja, de dochter. Je dochter schildert. Nou ja, niet echt. Ze begint het. Daar zijn we weer. Een rood wijntje voor de dame, een jenevertje en nog een jenever. Ah, dankjewel. En nog een Goed zo. rood wijntje voor de andere dame. Proost, ja. Dus jullie zijn zussen. Hebben jullie nog meer We zussen? hadden het net over haar dochter. Oh, hij bedoelt je nichtje. Ja, ze schildert. Oh, dat is prachtig. We hebben een zeer rijke schilderstraditie. Ja, daar kan zij mooi van profiteren. Kunnen we het alsjeblieft over iets anders hebben, alsjeblieft? Lekkere wijn. Oh, vind je hem lekker? Ja, we hadden het net over Je opmerkingen spuugzat. Oké, we hebben het er later wel over. Jij staat alles veel te simpel voor. Therese, alsjeblieft. Alsjeblieft. Ik heb al 1000 keer alsjeblieft aan jou gevraagd, maar je ga je altijd meteen maar door. En nu luister je maar eens een keertje naar mij. Het grootste probleem met mijn dochter wordt veroorzaakt door jou. Jij bent pas tevreden als ze verhongert. Of als ze 80 uur per week in een ziekenhuis werkt. Dat heb ik nooit gezegd. Ik vind alleen dat Jij weet niet wat je met je eigen leven aan moet. En je wilt mijn leven ook nog eens een keer regelen. Dat voor mijn dochter. Ja, kom, zand erover, oké? Ja, ik wou naar bed toe, toen moest ik voor jou zo nodig hier naartoe komen. En dan begin jij over allerlei privé-aangelegenheden met mensen erbij die ik nauwelijks ken. Karel en ik hebben altijd ruzie. verschrikkelijke ruzie. Karel, wil alsjeblieft even je mond houden. Ik probeer mijn zus voor eens en voor altijd iets duidelijk te maken. En ik begrijp dat dit niet het geschikte moment is, maar als ik het nu niet doe, dan weet ik niet wanneer. Wel. Zij blijft altijd maar doorgaan met haar kritiek. Terwijl ze zelfs mijn dochter niet eens haar nicht durft te noemen. Ik denk echt dat we het er beter later over kunnen hebben, En dat doet ze al haar hele leven. Tijdens mijn schooltijd, met mijn man, nu met mijn dochter. Nou, ga dan maar door, hè? Ik luister. Jij probeert altijd mijn leven te regelen. En ik heb ook eens een keer naar mijn dochter te luisteren. Als ze problemen heeft of onzeker is of niet weet wat ze moet doen. Ik begrijp best als je zegt dat in dit land dat kinderen verwend zijn en dat ze veel te makkelijk geld krijgen. Maar als het erop aankomt, dan kies ik toch voor mijn dochter. Ik hou mijn geest helder. Ik verwar het slachtoffer niet met de schuldige. Mijn dochter moet niet veranderen, maar de maatschappij. Ja, dat ben ik helemaal met je eens. Ik begrijp niet waar jij je druk over maakt. Wat begrijp jij niet? Je verwijt mijn dochter Niet dat... zo luid, meisjes. Ik geloof dat ik maar naar de wc ga. Jij bent gewoon gefrustreerd. En dat weet je best. Ach, iedereen voelt zich wel eens rot. Mijn blaas. Karel, je hoeft heus niet zo aardig te zijn. Ik wil dat mijn zus eindelijk eens begrijpt wat ik zeg. Weet je wat jij bent? Nou, jij bent het ongelukkigste mens dat ik ooit ben tegengekomen. Het is moeilijk. Het is moeilijk. Therese, was je nou niet een klein beetje te bot? Hè? Het moest eruit, het zat me tot hier. Nee. Zou je nou niet even naar haar toe gaan om het goed te maken? Moeten we haar niet misschien even alleen laten met haar zus? Ach, het komt wel goed. Ze ging een hele tijd met de man om. Maar dat was een klootzak.
Het is niet zo'n leuk verhaal. En hij heeft ze nooit meer iets met iemand gehad. Nou ja, misschien was het niet zo'n klootzak. Ik kon gewoon niet zo goed met hem opschieten. Hij was ook zo'n ongelukkig mens. Hij zocht de problemen gewoon op. Ze hebben nooit samen gewoond. Hij was een soort schrijver, dat beweerde hij tenminste. Hij had nooit een rode rotcent. Mijn man heeft hem zo vaak geld gegeven. En wou het zelf ook niet zo breed. Hij wilde per se niet aan de sociale dienst. Het was gewoon een parasiet. Nou ja, dat is mijn mening, hoor. Soms was hij wel aardig. Een knappe man, dat wel. Maar het was een idealist. Hij had altijd zijn mond vol over het marxisme. Maar hij gaf nooit het verleende geld terug. Arme vent. Heeft hij haar gedoept? Hij werd met de tijd een zware drinker. Is hij dood? Misschien heeft hij veel geleden. Wij ook. Vanwege het geld. Hij was moeilijk om mee om te gaan. Hij was altijd met projecten bezig. Betrok iedereen erbij. Weet je zeker dat jij het bij het goede eind hebt? Je weet ook wel van niet. Ik haat dit soort mensen. Ik ben het. Het is ook klaar. Alles in orde? Het spijt me. Ga je mee? Je hebt ongelijk. Ga dan maar mee. Ja? Iets gemerkt hebben. Nee, ga dan maar mee. Dat is het wel goed. Het spijt me echt. Je bent zelf een stomme trut. Nou, mag ik binnenkomen? Gezellige familie. Ad fundum. Als ik bedenk dat ik je hiervoor nu een partijtje heb laten winnen. Hou niet je mond, ze ziet je heus wel zitten. Nee. Ja, waarom zou we anders zo hartstochtelijk aan toe gaan? Dat is niet mijn type. Waarom niet? Denk je nou echt dat ze na al die jaren zonder vent plotseling op iemand als mij zou vallen? Ja, maar als Strijs en ik ooit op willen beginnen, zal het haar toch moeilijk vallen om alleen te blijven. Wil je met haar dan gaan samenwonen? Kom maar even. Ja. Zullen we iets bijzonders drinken? Ik trakteer. Ja, nog een jongen. Nee, dat is niks bijzonders. Wat wil jij, Karel? Een scotch? Zullen we een scotch drinken met z'n allen? Hé, wat is goed? Valentijns. Nee, James. Oh, maakt jou niks uit. Dan nemen we 2 Valentines en 2 Jameson, hè? Dag. Ja, soms vergeet ik zelfs dat ze zwart is. Ik begrijp het. Jij snapt het niet. Het is een jonge meid. Iedereen houdt van bloemen. Je zal het wel merken. Zoiets vinden ze ouderwets. Ja, wat wil je dan? Moet ik ze dan weggooien? Nee, nou is het te laat. Laat maar. Neem jij ze dan maar. Doe maar alsof je ze van mij gekregen hebt. Nee. Nou, geef je ze maar. Je gelooft me toch niet? Geef ze nou pak aan. Misschien heb je wel gelijk. Nee. De eerstvolgende trein naar Den Haag Centraal zal zijn de stoptrein van 17:26. Die kans geweest staat voor naar Hagen. Herhaling, dames en heren, in verband met technische problemen aan de druk in Dordrecht hebben alle treinen uit de richting Dordrecht een tot nu toe onbekende vertraging. De eerstvolgende trein naar Den Haag Centraal zal zijn de stoptrein, vertrektijd 17:26. Die thans gereed staat op de spoor. Dit is mijn dochter Patricia. Karel van der Pot. Oh, leuk het ontmoeten. Zijn die voor mij? Alsjeblieft, ja. Een donnebloemen. Nee, dat hoeft niet. Hij is nogal zwaar. Dat geeft niet. Gaat het wel? Ja. Ik zal wel met haar praten. Ja, doe dat.
Het gaat niet zo goed met je tante. Ze ergert zich overal aan. Ja, ze heeft tenminste in één ding gelijk. Waarin dan? Nou, Bernard is een idioot. Nou, dat zou ik niet eens durven zeggen. Je hebt er nooit aan ons voorgesteld. Ben je met ruzie uit elkaar gegaan? Ach, ik word er al beroerd van als ik eraan denk. Nou, één ding heeft je tante wel gelijk in. Iedereen die met jou is, moet wel een idioot zijn. Maar ze kan de toekomst niet voorspellen. Je weet toch dat er maar één goede man heeft bestaan voor haar? Geen tweede, zelfs je vader niet. Ik denk dat het allemaal wel goed komt. Ik moest gewoon met die idioot kappen. En een eind maken aan het gedoe van mezelf als interessante schilderes. Wat ga je dan doen? Hoe staan de zaken hiervoor in Nederland? Nou, gewoon. Hoezo? Nou, in Parijs. Heb je al over België gelezen? Ach, dat heeft niks te betekenen. Gewoon een stelletje achterlijke idioten. Denk je dat echt? Hij lijkt op een bekend iemand, mam. Een bekend iemand? Het zou best kunnen, hebben ze wel weer gezegd. Wie? Ik weet niet. Een schrijver, geloof ik. Cary Grant. Nee, niet Cary Grant. Die is niet zo kaal. Volgens mij is het een dirigent. Oh, dat zou kunnen. Was het mooi weer in Parijs? Parijs. Mensen maken zo'n ophef van. Is toch leuk om rond te kijken. Zo nu en dan. Heb je veel geschilderd? Wil je wat zien? Graag, lijkt me leuk. Ze is een naïeve schilderes, Oh ja? zeggen ze. Ja? Ja, ik denk dat ze je aardig vindt. Oh, nou, dat zou ik best leuk vinden. Wil je nog een beetje? Nee, ik ben nog hiermee bezig. Vind je het leuk? Mooi, hè? Een beetje groot. Hè? Is er iets? Nee, een beetje moe. Iets te veel gedronken gisteren. Vandaag ook een lange dag geweest. Ben een beetje... Voel je je duizelig? Misschien is je bloeddruk? Ja, zou best kunnen. Wil je wat sterks drinken? Nee. Alleen een glas water. Wil je even liggen? Nee, het gaat wel weer. Ja, het overkomt me wel eens meer, hè. Ik moet mezelf een beetje meer in acht nemen. Ik denk dat ik maar ga. Waarom ga je niet even liggen? Patricia, loop jij even mee naar de tramhalte? Dat hoeft niet, hè. Ja, gezellig. Jawel. Kom. Hou je maar kalm vanavond, hè? Blijf lekker thuis, rust wat uit. Ja, dat beloof ik je. Zo. Nou, ik vond het erg leuk, toch? Nou, weet je wel. Ja, je bent erg lief met me. Ja. Ik kom zo. Oh ja, dat is goed, hoor. Ja. Ik ben een hele lieve vrouw. Wacht even. Kom in je tas, in je tas. Zullen we gaan? Ja. Ja, we gaan. Ja. Nou, goed kijken. Ja. Mijn moeder wilde niet vertellen hoe we elkaar ontmoet hebben. Oh, dat doet ze nog wel. En hoe zit het nou met die astronauten gedoe? Heeft ze daar iets over verteld? Niet veel. Oh, een beetje dom, een grapje tussen je moeder en mij. Maar blijf jij nou in Nederland? Ik weet het niet. Wat vind jij? Ja, er valt hier niet veel te doen, hè? Parijs is niet veel anders. Europa? We krijgen één Europa. Ach, alles blijft gewoon bij het oude. Het enige wat er gevonden moet worden is een vijand. Wat bedoel je nou? Een vijand? Nou, eerst hadden ze de Joden, toen de communisten. Daarna hebben ze nog een tijdje vermaakt met Irak. Ik denk dat het nieuwe speeltje de buitenlanders zal zijn, weer racisme. Nou, dat lukt ze nooit. Zeg dat maar tegen de miljoenen die vermoord zijn. Ja, daar heb je weer gelijk in, hè?
Neem India als voorbeeld. De miljoenen die daar stierven door hun geweldloze acties. Hè? En neem India nu. Ach, vergeet het maar. Ik heb er zelf ook niet veel van geleerd. Hè? Ja, ik was misschien bang om dood te gaan. Een beetje een lafaard. Maar... Maar? Maar... Ten slotte gaan we allemaal dood, hè? Hey, sorry. Ja? Ja, mag ik jullie even lastigvallen? Ik wou iets vragen. Zeg het maar. Ja, we begrijpen het niet verkeerd, maar het is heel belangrijk, hè? Wat is aan de hand? Nou, is er iets waar jullie je echt kwaad om maken, hè? Iets wat jullie zouden willen veranderen of mensen die jullie om zeep zouden willen helpen? Wie bent u eigenlijk? Nee, ik ben gewoon een oude man, maar begrijp mijn vraag niet verkeerd. Ik bedoel, is er iets of iemand in de regering die macht heeft waarvan jullie vinden dat die verkeerd gebruikt wordt? Wat heeft hij er nou over? Nou, ik denk dat ik begrijp wat u bedoelt. Kom op, man. En? Wat ben je? Een stille? Nee, ik wil het alleen graag weten. Ja, het is nooit één bepaald persoon, het zijn er altijd meer. Er lopen zoveel klotzakken rond. Maar Ja. wie zijn dat dan? Ja, ik zou wel weten waar ik moet beginnen. Ja. Waar dan? Ja, ik weet niet of dat mogelijk is. Het is mijn eigen geld, dat moet toch kunnen? Ja, maar het is een vrij groot bedrag. Ja, wat is nou 50.000 gulden voor een bank? Ja, we gaan zo sluiten en ik moet het aan de chef vragen. Kent hij u? Nou, we hebben nog nooit samen koffie gedronken. Maar hij mag mijn vingerafdrukken controleren. 2, 3, 4, 5, 6... Gaat u investeren? Hoezo? 8, 9... Het is nogal een groot bedrag. 11. Hangt er vanaf waarvoor je het gebruikt. Ja, meneer, we hebben zo verschillende soorten explosieven. We hebben explosieven die zijn voor militaire doeleinden. Dat is, je hebt ze die zijn voertuigen doen ontploffen. Je hebt ze die zijn om personeel, mensen dood te maken. Dat zijn natuurlijk dingen worden elektrisch ontstoken. Dynamiet is daar een voorbeeld van. Een heel fijn explosief wat er is Semtex. Dat veel door terroristen gebruikt. We hebben explosieven die gebruikt worden in sloopwerkzaamheden. Met 2 geladen batterijen kan deze stoel 12 kilometer op constante snelheid afleggen. We hebben lichtblauwe bekleding voor de mannen en lichtroze voor de dames. Welk geslacht heeft de persoon? Dat wordt dus een lichtblauwe. De Manhattan à Brooklyn, bureaux ou administrations, ils ont tous cédé au même mouvement de panique et ont renvoyé plutôt leur personnel dans leur foyer. Chronique d'une manifestation redoutée. Nous voulons la justice et la justice maintenant. C'était leur slogan. Ils étaient hier 200 à peine à crier leur colère. Et puis le cortège s'est dirigé vers le Madison Square Garden pour en forcer l'entrée principale. Épilogue de la manifestation, 80 personnes interpellées. C'est à la nuit tombée que les premiers incidents auront lieu dans le quartier de Brooklyn. Pendant plusieurs heures, 200 à 400 adolescents se sont lancés à l'assaut de magasins pour de nouvelles scènes de pillage. À Atlanta, la manifestation est partie de l'université et s'est très vite transformée en bataille rangée. Face à face, des manifestants armés de briques et de pavés et la police, ripostant au gaz lacrymogène. Bilan, 22 blessés et 67 personnes arrêtées. Et le scénario s'est répété inlassablement, ici à San Francisco. Même épreuve de force entre la police et les manifestants. 20 personnes ont été interpellées et le maire a très vite déclaré l'état d'urgence. Seattle, sur la côte ouest des États-Unis, les cars de police n'ont pas désempli et toute la nuit, les policiers ont interpellé. And let me assure you, I will use whatever force is necessary to restore order.
Dit wordt jouw grote dag. How did such an angel get to me? Cuddle and caress me, snuggle and yes me. I'm a guy who loves a clinging vine. Kiss me, baby, kiss me. Do it, baby, over again. Sentimental baby, tell me you're my baby. Sentimental baby of mine. I'm a guy who loves a clinging vine. Kiss me, baby, kiss me, yeah. Do it, baby, all over again. Sentimental baby, tell me you're my baby. Sentimental baby of mine. Hey maat, wat is er met je stoel? Je motor lijkt niet al te best. Oh no! Dat is oké, man. Nee, als je over wilt steken, dan moet je daar zijn. Ja, dat weet ik wel. Ben je hier niet bekend? Nee, ik kom uit Groningen. Kom je helemaal van Groningen gereden? Ja, daarom rijdt hij zo langzaam. Heb je de batterij niet opgeladen onderweg? Nee, ga jij maar door. Ik word daarheen. Zo. Ja, dankjewel. Dan weet je zeker dat je een nieuwe wil hebben. Ja, ik wil een nieuwe. Nou, misschien kunnen we ruimen. Geen sprake van. Maar goed dat we hier wonen, hè? Anders is hier zo goed geregeld. Afritten voor de invalide. Signalen voor de blinden. Ja, het is uitstekend geregeld. Ja, Nederland heeft mooie dingen. Ja, ja. Nederland is een goed land. Toch ik loop liever. Therese,
Hé, wat doe jij hier? Wat? Wat doe jij hier? Ik ook ga naar huis. Heb je die explosie gehoord? Wat? Heb je die explosie gehoord? Boom! Oh, die grote explosie? Ja. Nee, heb ik niet gehoord. Goh, zeg, wat zie je eruit? Ja. Kom eens hier. Ja. Gaan we even naar het Groene Paard? Wat? Het Groene Paard! Nee, kan niet. Ik moet morgenochtend vroeg op. Oh. Ik moet naar het ziekenhuis. Voor je